Ja, wat voor geregeld hebben Vurig, dat is bijzonder. Een paar jaar geleden zijn ze ook heen geweest. U kent ze van onder andere Boom Paaf. Dat is het nieuwe liedje. Ik weet niet of ze dat dadelijk kunnen doen. Misschien. Maar ja, dit werd wel heel bijzonder wat hier gaat gebeuren. Ik laat het allemaal gewoon maar gebeuren. Ik kondig ze aan en dan gaat de rest volgens mij vanzelf. Laat ik huren. Een daverend applaus voor Harry Medin Miserable! Hutje met je. Huppel er een beetje zin in hier, Landgraaf! Hey, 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 hey. Ik heb 2 microfoons hier in het projet, wie kan dat dan doen? Goed vasthouden. Zeg Landgraaf, hoe zitten die hetjes? Stop ze in de lucht en de golven aan! Hey, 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 You got me intoxy crazy! You got me intoxy crazy! You got me intoxy crazy. You got me. Jump. Ik zeg, waar zit die dames? Waar zit die dames? 4, gewoon spreken, spreken. Hey, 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 golven nog een keertje met z'n allen. Hey, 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 hey. En dan klappen we in de handen. We klappen in de handen. We stoppen het in de lucht. En dan gaan we klappen. Hop. Hey. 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 En zometeen tel ik af. En dan is het tijd om vastelovend te vieren. Dus ik tel af. Ik zeg dan 4, 3, 2, 1. En dan gaan we richtig rabbi-dabby maken. Let op. Zit je er klaar voor? Want het is vastelovend. Hier op RTV Parkstad. 4, 3, 4, 3, vastelovend! Hey, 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 hey. Dit zit alle hey! Hey, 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 hop, nog een keertje zwaaien! Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hop, hop, hop. Dank je, dank je, dank je. Nu gaan we allemaal zingen. Je hebt die bordjes al de ganse dag gezien. En nu gaan we echt zingen. Laat ik huren, met z'n allen. Oh, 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 oh.
Coldplay und YouTube. Baby, bitte sag mir, was hörst du? Und wenn der letzte Radio verstorben, mein Herz schlägt Ching, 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 Ching in unserem Buch. Zit je er klaar voor? Kom een beetje aan en springen! Oh, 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 oh. Alle hören Coldplay und YouTube. Baby, bitte sag mir, was hörst du? Und wenn der letzte Radio verstorben, mein Herz schlägt Ching, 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 Ching in unserem Buch. Oh, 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 oh. Oh, kom op! Hey, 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 hey! Oh, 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 oh. Bijkomen. Doe bijkomen. Zit je er klaar voor? Wat doen ze er gebeurd? Samen met de prinses J.C. Wegenbroek. Laat ik horen! Dat kan helpen! Een dag weer zonnige. Hey, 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 weer zonnige. Oh, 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 RTV Parkstad, geef ze de dame een applaus. De mannen van Miserabel. En een speciaal applaus voor deze man hier in het midden. Waar is de camera? Kijk eens allemaal heen. Luc is 77 jaar. Hij is 34 jaar lid van Miserabel. En verzint begost aan de allerlaatste vastelovend. Samen met Luc. Allerlaatste. 7 keer 11, Luc. 7 keer 11. Want de carnaval stopt dus na dit jaar. Er is geen vastelovend meer. Dit is de allerlaatste keer. Dat is de reden. Ja, Luc. Maar het volgende nummer, dat ken je allemaal. Want dat bruggetje moet ik maken, Luc. En ik moet hem een knop duwen hier ergens. Want verblieven geneten van het leven, toch, Luc? Zo is het maar net. Dan gaan we dan. Geniet van het leven zolang als de kent. Zing maar mee! Maak spas en plezier. Doe leefs toch maar eens. Want straks als het te laat is, dan ze schmiedt ervan. Geniet het van het leven zolang. En dan gaan we van links naar rechts. Hey, hey, hey. Het kan toch zo schoon zijn, vergeet dat nog niet. Al hebben ze niet zo licht en ook niet verdriet. Wat er mag gebeuren, verlies nooit de moed. Laat we gaan. Komt er dan links weer, hoi, hoi, hoi.
zolang als de kind. Maar spas en plezier, wat toeleest, toch maar in. Want straks als het te laat is, dan het ze schieten van. En dan gaan we allemaal zingen. La la la, ja la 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 la. Ja, la ja la la. Ja la la, ja la la. Ja la, ja la la. Ja la, ja la la. Want straks zit de laat is. Geniet van het leven, zolang als het mag. Sjoekelen! Hey! We sjoekelen van links, Frans Timmermans naar rechts. Geert Wilders. Links. Kans de dichtlieren van kinds af aan. Links ze nog wel. Wie de man op een erf. Dan leert ze het sjoekelen al. En de man die dit wint. En doe dus dit. Kom zing en sjoekel mee. Kom sjoekelen. Richtig met ons met. Hey! Het wordt de kale gaan. Het is een geniaal! Wanneer ben ik zit? Wat oud jong, krank of gezond, alles dit met. Hey! Hey! Kom sjoekelen is richtig met ons met. Oké, nu is het gebeurd. Nu is het gebeurd. Nu zingen we allemaal uit volle borst. Sjoenkel is richtig. Met ons met. Kom, Sjoekelen is richtig met ons met. het is toch egaal? Het is toch egal, wanneer ik zit. Is het Brad Pitt? Want oud of jong, krank of gezond, alles deed met. Kom sjoekelen is richtig met ons met. Hoi, hoi, hoi! Hatsikidee! Rabidabi! Hoi, hoi, hoi! Kom sjoekelen is richtig met ons met. Dank je. Zo. Ja, we moeten eigenlijk alweer door. Maar voordat we weggaan, doen we nog één liedje. We hebben er met getoerd tijdens de Madammekoer. Geloof 14 keer of zo. Alle schouwburgen van Limburg zijn er geweest. Nummer is speciaal geschreven door Joost en Mark van Umme de Never. En gisteren werden we uitgeroepen tot de plaats 10 in de Limbo-top dingeslijst. Daar zitten we eigenlijk wel een beetje blij mee, maar dan kunnen we het liedje nog eens een keer maken, toch? Vrouwen, dat eigenlijk stond niet meer op de setlist, zal ik maar zeggen. Dus het volgende nummer gaan we maken en dat is Boom Paf! Ik moet beginnen. 1, 2, 3, en... Ja, dan gaan we dan! Hey! Hey! Ha! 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 Boom Paf! Ik zit de vogel af! Nooit gedacht dat ik zo goed kon spreken! Ja, boom Paf! Ik zit de vogel af! Het werd vooral die scherpe zutten even schrikken! Ik fietste met de u! De vogel is van mij! Ik hoor de trekker op de deuren alleen! Ja, boem! Paf! Ik zit de vogel af! Met die krommel op zin ik! Haha! Al af! Hey, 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 hey! Bist du een schutteman
Of shut de vrouw, dat deed Huutste dag, ja niet meer de touw. We hadden de grootste buks, met in de lucht van stal. Samen schieten, onder de lampe bol, ja boem, paf. Ik schiet de vogel af, Huutske dacht dat ik zo goed was weten. Ja boem, paf. Ik schiet de vogel af, het wordt vooral niet even schrikken. Ik fietste met de eug, de vogel is van mij. Ik hol de trekker over, met de koning. Boem, paf. Ik schiet de vogel af, met mijn krommel op je nek. Al af. En zinnig domme bulkes, dan laai je het geweer. Schiet gewoon met scherp en leg hem dan weer neer. En dan gaan we voor de laatste keer. Hop, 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 hop. Hey, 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 hey. Met z'n allen, ja, boem, paf. Ik zit de vogel af. Haha. Dat ik zo goed nog mee. Ja, boem, paf. Het wordt voor al die scherpe shit en even schrikken. Ik pietste met de heug. De vogel is van mij. Ik hol de trekker over minder. Koning alleen. Boem, paf. Ik zit de vogel af. Met mijn Wauw, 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 wauw. Hey, wat had van hij allemaal metgemaakt. Harmonie Miserabel! Dank je, dank je. Louis, Ja. wie laat gewoon die anderen optreden? Want Ja, hoe blies hij, hè? Willy en Dien, zijn die er al? Zijn die er Ik al? had nog Zit de geen volgende? gezien. Ik hou gewoon tijdens het optreden ook de volgende artiest in de gaten. Multitalent. En Rodi hoor ik ook al vanmiddag. Hè. Doe best net een vrouw, doe deze alles. Ik ken ook een pil... Ja, dat is ook zo. Ik ga wel even een pil stappen ook, dat ken ik ook. Hè. Wat gisteren Zijn doen? Willy en Dien zijn er. Ja, Die zijn er. voor zijn toch? Hé, maar Ja. wie laat moet je dadelijk in 6 uur weer op 6 Ja, uur? om 6 uur ergens moeten van eerder. Dus we kunnen nog één maken en dan gaan we door naar de volgende, toch? Ja, zullen we Dus er een dan doen gaan we dan? klaar. Voor ligt daarachter aan het zoeken. Goed. Door nog één. Verdonder nog eentje, Miserabel. Een toegabe! Zit je er klaar voor? Zingen! Vlieg onder, vlieg naar Roosje, vlieg zweren. Oh, rustig. Rustig aan. We horen dan het zingen, maar het is nog even rustig aan. Dus ik tel zo meteen af en ik heb de tekst metgenomen. Dat is het. Kunt je wel onthouden, hè? Dus ik tel af en is het volle gas, hè? Volle gas, zo hel zingen als je kent, hè? Let op, de over. Ik zeg 1, 2, 1, 2, rabi, dabi. Los de